Welcome, dames en heren. Het is de eerste full van de jaar 2022. This lezing is voor Ram, Leo, boogschutter en Ophiuchus mensen. Jullie zijn vuurmensen. De element van je zodiac energy is vuur. Oké? Dus Ram, Leo, boogschutter, Ophiuchus, jullie zijn vuur. Niet vergeten, Ophiuchus mensen zijn in de middel van de boogschutter zodiac teken season. Ophiuchus zijn geboren 29 november tot en met 17 december. Je bent een Ophiuchus, oké? Ik zit te tweeten deze dingen, dus mensen recognize. Je bent gesteund bij de 13 planetary aspect, dat is Cryon. Dat is de planetary aspect van genezing, oké? Alright. Dus, dames en heren, deze full moon, niet vergeten, full moon is over achter te komen situatie dat gebeurt. Oké, dus full moon laat je even weten over geheimhoudende situatie, dingen dat was onder de tapijt gevegen. En de full moon bracht deze informatie uit. Laat mensen even weten wat speelt. Wat was daar achter de tranen. Wat speelt achter de tranen. Oké. Dus je begint this season met verdriet. Verdriet over een problematische situatie met een stiermaker, steenbok. Deze persoon is tussen de leeftijd van 35 en 50. Deze jong stiermaker steenbok, some sort of verdriet, omdat jullie rammensen had hoop voor iets te krijgen van deze persoon, of deze persoon iets te krijgen. Het gaat niet lukken. Mensen al recognize wat deze persoon heeft gedaan. De energie van de dove is hier en het is zeer emotional, omdat sommige van jullie had some sort of a problematic situatie met een scorpion vrouw. Een scorpion zakenvrouw had iets gedaan dat was niet door de boek. Een scorpion zakenvrouw, een oude vrouw, heeft iets tegen een stiermaker steenbok gedaan dat was niet niet van toepassing, oké? Deze persoon heeft ze direct over geschreven. Mensen nou komen achter wat deze persoon heeft gedaan. In de eerste week, het is nieuws over dat je vader, je opa of je man is sick. Some sort of a problem, some sort of a ziekte. Dat je krijgt some sort of a news dat iemand, een mannelijke familielid of een mannelijke familievriend is niet, is sick, oké? Dan, sommige van jullie staan stevig in je schoenen over een situatie waar je wordt gepakt, een tweeling, een maakpersoon, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Of jullie en een maakpersoon hebben heel veel geld ontvangen onder valse benodigdheid. En deze geld moeten best wel terug, oké? Dus het kan dat jullie hadden documentatie en informatie aan de maakvrouw gegeven en zegt dat iemand zegt dat ik moet die geld krijgen of geld dat was collect je familie, je ouders, iemand heeft geld genomen dat je ouders van je ouders bankrekening, dat soort van ding. Je zit met de bank om dat even in balance terug te zetten. Sommige van jullie willen gaan reizen. Sommige van jullie mannen willen gaan reizen om je kind of een jonge viskreef of scorpion even te ontmoeten of even deze persoon te helpen. Maar mensen recognize dat deze persoon, data en informatie komt in, dat mensen recognize dat deze persoon heeft data en informatie dat is niet van ze. Dus problematische situatie voor sommige van jullie. Jullie vuurmensen het collaboreren met een viskreef of scorpion tussen de leeftijd van 18 en 50. Mensen nou krijgen data en informatie dat deze persoon is niet de juiste persoon. Mensen nou recognize dat jullie mannen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En de problematische situatie komt op voor jullie mannen, 50 jaar en ouder, en een viskreef of scorpion, omdat some sort of data en informatie komt uit en je recognize dat deze persoon heb je gemanipuleren in een situatie.
Problematic situatie voor een visgrevel scorpion vrouw. Deze visgrevel scorpion vrouw is een zakenvrouw, of deze person is je supervisor, of deze person is je boss of je supervisor. Deze person kan je vrouw zijn en deze person is in een heleboel problematische situatie met haar zaak, vanwege dat mensen recognize dat deze vrouw deed dingen dat was niet door de boek en have creëerd heel veel problematische situatie met een bedrijf of rond een bedrijf. Oké, dus het is een probleem voor jullie mannen. En als jullie mannen zijn getrouwd met de visgrevel scorpionnetje en je hebt some sort of a bedrijf met deze vrouw, problematische situatie, want deze vrouw is in een heleboel chaotic situatie vanwege dat deze vrouw kunnen dingen gedaan dat was niet door de bocht. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze vrouw hebben gecreëerd some sort of zakelijke overeenkomst dat was niet van toepassing. Oké, dus heleboel problemen voor sommige van jullie man en je vrouw. Oké, we gaan even kijken de mensen dat was geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Nou, wat is gebeurd hier is dat heleboel van jullie probeer some sort of a offer voor een jong stier, Marco Stenbokken te creëren. Het gaat niet lukken. Mensen komen achter dat jullie hebben some sort of a aanvraag gedaan in naams van deze persoon, zonder dat deze persoon was van op de hoogte hiervan. Mensen recognize dat deze person hebben geen toestemming aan jullie gegeven om some sort of a aanvraag te doen. En het is een nee, omdat mensen recognize dat jullie gebruiken een jong stiermaak of steenbok data en informatie om some sort of aanvragen te doen. Dat was fraud. Oké? Dus deze problemen komen op waar some sort of aanvraag wat jullie hebben gedaan in naam van een stiermaak of steenbok. Mensen recognize dat deze person hebben jullie niet gevraagd om deze aanvraag te doen. Problemen voor jullie. Some sort of a geheim, okay, is so it says, sommige van jullie, some geheim over de ziekte. Is so it says, sommige van jullie is niet lekker. En jullie gaan naar de dokter, weet niet wat is aan de hand. Een heleboel dingen met je gezondheid, klachten en dat soort van ding. En opeens iemand gaat tegen jou zeggen, hey, bel deze persoon. Daar ga je achterkomen wat is aan de hand. Want het is zoiets, sommige van jullie voelen je niet lekker. In en out van de ziekenhuis. Meerdere dokter, meerdere mensen gezien. En weet niet wat is precies aan de hand. En all of a sudden, iemand gaat zeggen, hier is een nummer, bel deze nummer. Deze persoon gaat even aan jou precies vertellen, wat is hier. Dus is sommige van jullie gaat kiezen alternative medicine om achter te komen wat ze hanteert de ziekte. Want je voelt je niet goed, maar toch, die kan niks zien wat is aan de hand met jou. En je gaat op de alternative route, oké? Als je op de alternative route gaat, je gaat even recognize en achterkomen dat daar was some sort of a negative energy over jou. Of negative energy dat creëert problematische situatie met je gezondheid. En mensen gaan nou recognize en beschermt je van deze situatie. Omdat mensen gaan nou recognize dat mensen creëren deze is zo, het says, jullie voel je een hele lange tijd niet goed. Allerlei klachten, maar toch daar is niet precies iets te vertellen wat precies gespeeld. En sommige van jullie is zo, het says, je gaat je world even veranderen. En doordat je gaat stevig in je schoenen staan om echt achter te komen wat precies hanteer je, wat precies is aan de gang. En je recognize dat mensen zat je echt negatieve dingen te doen. De energie van de duivel. En dit is door een jong
krijg vanuit het buitenland is dat zit jullie use zotte magie of wat jullie ziekte te creëren. En ik zie dat mensen gaan je beschermd van deze persoon. En het is een situatie, dames en heren, dat sommige mensen gewoon ziek worden en weten het niet. Ja, eigen coworkers zitten het om te doen. Especially wanneer ze hebben buitenlandse afkomsten en ze geloven in de zwarte magie en de dingen. Nou, dat is een situatie waar ik denk, ik weet het niet. Ik vind dat is bullshit. Sorry. Maar ja, even normaal. We zijn in een normale world now. Weet je? Waarom ga je iemand ziek maken? Iedereen moet verdienen voor zichzelf. Waarom ga je nou iemand ziek maken? Dus sommige van jullie is zoiets als je op je werk, je thuis, je bent goed. Je op je werk, je voelt je niet goed. Verander je stoel vaak. Neem een cushion voor je stoel. En je gaat zien de verandering. Dames en heren, je wil het niet weten wat mensen willen doen. Oké? Dus wees voorzichtig, omdat een heleboel van jullie hebben zoiets als en werk vanuit huis. En geef mensen je adres niet, omdat mensen is niet goed bezig, weet je. Dan we zien een problematische situatie waar jullie man gaat even recognize dat een jong viskreef of scorpion uit het buitenland heeft iets gedaan dat was niet door de dokter. En jullie mannen gaat het aanpakken directly. Want jullie mannen recognize dat deze persoon heeft je reputatie of je bedrijf of jouw naam beschadigd. En jij komt hier achter wat een jong viskreef of scorpion uit de buitenlanders heeft gedaan. En hoe deze persoon is terechtgekomen in Nederland. En ik zie dat jullie mannen gaat stevig in je schoenen hier staan over wat deze persoon heeft gedaan. En whatever de problemen dat deze persoon heeft gecreëerd. Jullie gaat op zoek naar een oplossing voor deze probleem. Misschien is je kind dat wil terug naar Nederland. Misschien is je kind dat is in problemen in het buitenland. Misschien het is een love. Een jong liefde dat je had in het buitenland en je creëert soms soort of een start voor deze persoon, maar het gaat niet lukken vanwege dat iets klopt hier niet met some sort of a speling van deze jong viskreef of scorpion dat is uit het buitenland dat heeft iets gedaan. Jullie mannen zijn hier connect met deze persoon. Problematische situatie komt op voor jullie mannen. Dus een heleboel probleem voor mannen. In deze tijd en ook als je hebt een kleine meisje dat je zit te zien vanuit het buitenland gaat chaos in je leven creëren en dit kost je huwelijk en kost je leven. Dan we zien dat een viskreef of scorpion vrouw is in een heleboel problemen omdat mensen recognize dat deze vrouw heeft gecreëerd some sort of zaken door de verbruiken van iemand anders data en informatie. Ze gaat best wel recognize dat deze vrouw had heel lang iemand data en informatie verbruikt zonder de persoon was van en de persoon heeft geen toestemming aan deze vrouw gegeven en mensen nou recognize dat de vrouw zit liggen en bedriegen en zit mensen data en informatie van mensen bedrijf te verbruiken om de valse benodigdheid. Nou, heleboel problematische situatie voor deze vrouw, omdat ik zie dat een leeuw en een boodschatter gaat even vertellen dat deze vrouw is achter some sort of een oneerlijk spelletje met iemand anders bedrijf. En jullie man is in problemen als je bent getrouwd met deze vrouw of in zaak met deze vrouw. Deze viskreef of scorpion vrouw is in heleboel problemen nou terechtgekomen. Oké, dus het is een boss, een supervisor, je vrouw of zo, dat dit gaat gebeuren. Nou, de energie van de moon rising mensen. Deze zijn mensen dat is geboren 6 uur 's avonds, tussen 6 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Now, the eind is here met some sort of an oneerlijk spelletje that was creëerd. Heleboel van jullie was terechtgekomen in some sort of een groot spelletje van mensen. Mensen now recognize dat een viskreef of scorpion was niet eerlijk en oprecht en deze persoon is nou gepakt voor iets wat ze hebben gedaan. Mensen hebben nou gezien dat deze persoon heeft some sort of een grote
oneerlijk spelletje gecreëerd waar jullie was daar connected met en jullie besloten om deze person op te geven. So ja, je komt hier uit van de problematische situatie, omdat deze vrouw of deze person of je daarin kunt trekken in some sort of a oneerlijk problematische situatie. Een balance is nou gekomen omdat mensen is nou van op de hoogte de data en informatie van wie het bedrijf is. So, some sort of a problematic situatie waar mensen gebruiken data en informatie dat was niet van ze en de mensen had geen toestemming. Some issue come up waar mensen is nou achtergekomen, de eigenaar van een bedrijf en mensen recognize dat onder de mensen had deze person data en informatie even verbruikt en het komt op als een boodschatter en een mark. Dus een mark en een boodschatter is een heleboel problemen nou, omdat mensen recognize dat de mark en de boodschatter had iets gedaan dat was niet door toepassing en gebruik iemand anders bedrijf om some sort of aanvragen te doen. En now die zit het dik die klappen dik omdat die recognize wat was aan de hand en dat de data en informatie is niet van ze en deze mensen hebben iemand anders bedrijf data en informatie access zonder toestemming. Oké. Dan we bekijken een situatie waar Neptune is the planet of Neptune. Vertel iets over een vis. Dus mensen dat is connected met de vis van een ander land. Je komt achter heleboel data en informatie. Voor sommige van jullie is een vis, sommige van jullie is een visskreef of scorpion van een ander land. Heleboel data en informatie is nou boven water gekomen. Een tweeling nou gaat jullie recognize of jullie gaat even aan een tweeling vertellen. Iets over een viskreef of scorpion van een ander land en wie precies is deze person, omdat deze person creëert some sort of illusie en hebben heleboel van jullie onder controle. En nu is, so it says, de sluier is van jullie ogen open en jullie nou komen achter wie deze person is en de speling dat deze person heeft gedaan en data en informatie dat deze person hebben over jullie. Dus is een problematische situatie dat een jong viskreef of buitenlandse mensen hebben gecreëerd en hebben data en informatie access zonder toestemming van jullie. En ik zie dat deze person is nou in problemen gekomen omdat jullie mensen zijn nou achterkomen dat het is niet alleen onder mensen data en informatie, maar uw informatie en data was ook geaccess. Oké? Dus voor mensen, je komt achter dat deze jonge viskreef of scorpion vanuit het buitenland was goed bezig. Niet alleen bij andere mensen, maar ook met jullie ook. Oké? Een marktvrouw is in een heleboel problemen, omdat jullie en een marktvrouw hebben een heleboel problemen om een heleboel geld om terug te gaan geven. Voor sommige van jullie, als je moeder was opgelegd heleboel geld, zoals als je moeder rekening, iemand heeft je moeder rekening opgelegd door belletje of whoever, de geld wordt teruggestuurd naar je moeders rekening. Oké? Dus als je hebt een moeder en je moeder was opgelegd door opgelegde mensen dat hebben een heleboel geld van je moeder rekening of je ouders rekening genomen. Het wordt teruggestuurd. Mensen gaan even achterkomen dat deze persoon is niet goed bezig. Oké, dat deze persoon is disturbed. En mensen gaan even recognize dat deze persoon, en is een situatie waar sommige van jullie, als je heeft en handicapped mensen, je kind is niet mentally in status en die wonen op zijn eentje in een toehuis en dat soort van ding. Dat mensen hebben je kind opgelegd, heleboel geld. Dus het kan een situatie waar een toehuis, waar verstandelijk handicap is wonen, is dat iemand op deze mensen opgelegd, heleboel geld. En ik zie dat jullie werken in samenwerking om
achter te komen en dat deze mensen de geld zal best wel terugkrijgen. Oké, dus weet je, dames en heren, deze timeline is dat criminals. Nee, serious. Ik weet het niet. En luister nou mensen, je kan niet van één dag naar een ander worden criminal. Het is altijd in jou. Je bent geboren daarmee. En misschien heb je het niet gebruikt. Maar de laatste tijd, als je weet hoeveel criminal activity via internet, via telefoon, dat is gebeurd. Maar als je gaat even naar oude mensen opgelicht of een verstand handicap opgelicht, dan ben jij mentally instable. Omdat deze zijn mensen dat kan niet voor zichzelf zorgen. En als je gaat even oude mensen en verstandelijk handicap mensen oplichten, dan je bent mentally niet in orde, oké? Je moet hulp even gaan zoeken. En dit is een situatie waar, dames en heren, sinds de lockdown, weet je, het is zoiets als ze sprong op uit de grond, zoiets als van een stoel. Maar, dames en heren, je kan niet gewoon opeens een criminal gaan worden. Nee, criminaliteit is geboren. Je hebt het in je genen, oké? En mensen doen niet criminal dingen vanuit niks. Het is gewoon in jou en wanneer het is moeilijk, dan gebruik je het. Dus niet dat, oh, die is criminal geworden. Nee, die was altijd een criminal. Je hebt het gewoon niet gezien. Dus, oké. Sommige van jullie, je vader of je ouders moet in een richting. Vanwege dat ze kan niet voor elkaar zorgen. En ik zie dat je gaat even broers en zus even samenkomen om hier een beslissing te maken, omdat het is een moeilijke situatie en je ouders kan niet voor elkaar zorgen, of if een van je ouders is alleen, die is ziek en die kan niet voor zichzelf zorgen, dus je moet thuiszorgen kan krijgen en dat soort dingen. Dus ik zie dat een heleboel van jullie gaat hier even over nadenken in deze full moon, oké? Omdat je nou recognize dat ja, het gaat slecht met je ouders en die hebben meer verzorging nodig. Dames en heren, ik vind het geweldig. Ik zie jullie. Namaste.